Mama's en Papa's. Mama's houden van Papa's. Papa's houden van Mama's. Meestal geeft een mama haar liefde aan één Papa. Omgekeerd gaat het net zo. Dag na dag altijd maar liefde geven. Aan dezelfde Papa of aan dezelfde Mama. Soms gebeurt het dat de ene zich meer liefde heeft dan de ander nog aan kan. Van die anderen zeggen we dat hij of zij verzadigd is of uitgeblust. De een, papa, mama, heeft dan liefde op overschot. We noemen dit ook wel eens het surplus. Dat is jargon. Let nu goed op. Wat volgt is belangrijk. Liefde heeft een houdbaarheidsdatum. Dat wil zeggen dat ze zuur kan worden. Net als melk. Wat moet zo'n papa of mama doen met dat surplus? Het slecht laten worden? Het in een hoekje laten verkommeren? Of kunnen ze er misschien iemand anders gelukkig mee maken? Een papa of mama die eenzaam is? Daar kan geen weldenkend mens iets op tegen hebben, zou je denken. Toch? Maar zoals jullie weten, met grote mensen weet je het nooit. Stel, je mama geeft haar surplus aan een andere papa, zo een die eenzaam is. Dan is de kans groot dat je papa, je mama, een hoer noemt. Dat betekent dat papa niet blij is, dat hij ongenoeg ventileert. En stel, je papa geeft wat liefde aan zo'n eenzame mama. Dan is het niet onwaarschijnlijk dat je mama door het huis gaat lopen en rare dingen schreef, zoals ik ga je leegmelken tot de laatste cent of wacht maar tot je slaapt rotzak, dan smeer ik teer op je kloten. Het is me wat. Soms gebeurt het dat een papa zijn surplus aan een andere papa geeft. En soms komt het ook weer goed tussen mama en papa. Maar als papa zijn surplus aan een andere papa geeft, meestal niet. Zo gaat dat bij grote mensen. Later, als je zelf groot bent, of getrouwd, of samenwoont, of een latrealisatie hebt, dan is de kans groot dat je vroeg of laat merkt. Dat je zelf een surplus hebt, dan moet je daar vooral iemand anders gelukkig mee maken. Want het leven is kort en zinloos zonder liefde. Maar je zult wel moeten leren om je mondje op slot te doen. Want zwijgen is goud. En meisjes, jullie willen toch geen hoer zijn? En jongens, jullie willen toch geen teer op jullie kloten? Maar dat zijn zorgen voor later. Zoek nu eerst maar eens op wat jargon betekent.